Een van die plakken dat het lang niet vertrouwd is hier midden in Warkum op de Alversterderoute. Hij is rood. Wat betekent dat, Adema? Nou, dat het ijs nog niet voldoende dik is en niet voldoende sterk. Ik durf het ook niet om er hier op te stappen. Nee? Nee, het is onverantwoord. Als je nagaat dat van de week lag hier 6, 7 centimeter ijs in. En nou, door het neergaan van de wind is er weer een stroming ontstaan. En ja, dan sliet het ijs aan de onderkant enorm snel af. En daar toch leidt je nou nog maar 4 centimeter ijs. Baanmeidje is dan ook net mogelijk. Het is teken niet van de hele Zuidwesthoeken. En er komt de sneeuw van Joet nog eens bij. Er toch binnen Wiewakken haast net meer te zien. Als je nagaat dat het gisteravond nog open blijft, vanmorgen was het dicht. Nou, er is misschien een centimeter, 2 centimeter ijs zit erin. En meer niet. Dat houdt echt ook gevaarlijk, hè? Dat is echt gevaarlijk ijs. Ja, we gaan ook niet afzetten, want ja, dat suggereert van hé, dat is afzetten, dat is niet vertrouwd. En verderop kan ze er wel doorzakken. Het advies van de Ierswegencentrale is om 14 en 4 op te zieken. Dat is wel vertrouwd. Of gewoon de iersbaan.